gereja itu dilahirkan ke dunia itu untuk apa? Waarom is er geboorte gegeven aan de kerk hier op de wereld? Setelah gereja berjalan 2000 tahun di dunia ini, Zolang de kerk nu al 2000 jaar op de wereld is, maka perjalanan gereja jelas mulai banyak yang menyimpang. we hebben in de kerkgeschiedenis kunnen zien dat de kerk langzamerhand afwijkt van het juiste pad. Sejak awal Tuhan Yesus melahirkan gereja karena Dia ingin menyelamatkan dunia. Vanaf het begin heeft Jezus de kerk geboorte toegegeven om de wereld te redden. Jadi gereja itu dibuat untuk dunia. Dus de kerk is geschapen voor de wereld. Nah, saya sangat tertarik dengan kata Breakthrough City Church. Ik voel me erg aangetrokken tot de bewoordingen Breakthrough City Church. Saya percaya bahwa Gembala diurapi Roh Kudus untuk memilih nama yang hebat ini. Ik geloof dat de voorganger geweldig is gezalfd om deze naam uit te kiezen. Nama ini jelas menunjukkan bahwa gereja saudara ingin kembali kepada jalan Tuhan. De benaming van deze kerk toont daadwerkelijk dat u als gemeente wilt terugkeren tot de weg van God. Sasaran gereja itu kota atau komunitas. En het doel van deze kerk is de stad of de gemeente. Karena di komunitas itulah, di kota itulah gereja punya dampak, punya impact yang luar biasa. Want in die stad, op die plaats, heeft de kerk een groot effect, of een invloed. Maka breakthrough yang saudara inginkan adalah breakthrough buat komunitas. Dus die breakthrough, die doorbraak die u wenst, dat is de doorbraak voor de gemeente. Apa yang kita perlu breakthrough, saudara? En wat is hetgene wat wij moeten doorbreken? Kita tahu bahwa setan sudah membuat banyak penjara di semua negara di dunia. We weten dat de duivel heel veel gevangenis heeft gecreëerd hier op de wereld. Baik penjara secara fakta yang di dalam dinding yang tebal itu, Zowel letterlijke gevangenissen, tapi juga penjara secara mental. maar ook mentale gevangenissen. Saudara, seluruh dunia sekarang sedang kerepotan bagaimana cara mengurangi penghuni penjara. Semua negara di dunia. Heel veel landen in de wereld die proberen ervoor te zorgen dat er minder gevangenissen zijn. Karena makin banyak orang di penjara, itu makin membuat susah pemerintah. Want hoe meer gevangenen, hoe moeilijker het wordt voor de regering. Maka gereja adalah satu-satunya lembaga, institusi yang diakui Tuhan dan pemerintah untuk mengurangi jumlah orang di penjara. Dus daarom is de kerk eigenlijk een instituut of een instrument van zowel God als van de regering om het aantal gevangenen te verminderen. Katakan amin. Zeg dan amen. Maaf, saya harus mengatakan kalimat ini. Jangan saudara marah dulu. Wees u van tevoren nog even niet boos, want ik moet dit even zeggen. Kalau gereja itu kita hanya pusatkan di hari Minggu saja. Als we alleen maar de kerk alleen op zondag centraal stellen. Semua yang kita buat, tenaga, waktu, uang, pikiran hanya untuk hari Minggu. Als we al onze tijd, geld enzovoort alleen maar investeren op die zondag. Tapi kita tidak mikir Senin sampai Sabtu masing-masing kita ini buat apa? Maar als wij op maandag tot en met zaterdag daar niet aan denken, waar is het eigenlijk voor nodig dan? Wat is het voor nut? Maka nama ini nggak boleh dipasang. Dus nama Breakthrough City Church nggak boleh ada di sini. Oh, want als dat zo zou zijn, dan zou die naam Breakthrough City Church hier eigenlijk niet mogen verschijnen. Seharusnya nama ini diperhitungkan dari Senin sampai Sabtu. Eigenlijk zou die naam van maandag tot en met zaterdag moeten zijn. Siapa yang saudara breakthrough dalam hidup orang-orang ini? Wie doorbreekt u eigenlijk in die periode? Kalau saudara sebagai pelajar, mahasiswa, als u als student of leerling, maka di tempat saudara belajar, teman-teman, dosen dan guru siapapun, saudara mesti doakan bagaimana mereka bisa breakthrough lewat hidup. Eigenlijk op die plekken waar u onderwezen wordt, uw medestudenten of uw leraren, dan moet u eigenlijk voor bidden, zodat zij ook die doorbraak mogen ontvangen. Di dalam pekerjaan saudara. En ook op uw werk. Di mana saja saudara bekerja. Waar u ook werkt. Kan tiap hari kita jumpa orang, bukan?
Kan tiap hari kita ketemu orang. Elke dag ontmoeten wij toch mensen? Nah, apa yang kita rindukan dari orang-orang kita temui tiap hari? En wat verlangen wij, wat verwachten wij van die mensen die wij elke dag tegenkomen? Maka kalau saudara tidak keluar pikiran kita dari hari Minggu, Dus wanneer uw denkwijze niet alleen maar op die zondag blijft, maka nama ini tidak akan jadi apa-apa. of wanneer uw denkwijze alleen maar op zondag gericht is, dan zal er niets gebeuren. Saudara masih ingat apa yang Yesus katakan dalam Matius 5? Weet u nog wat Jezus heeft gezegd in Matthäus 5? Dengan begitu jelas dia berkata, apa itu gereja? Heel duidelijk heeft hij daar omschreven wat de betekenis is van de kerk. Kamu adalah garam dunia dan terang dunia. U bent het zout en het licht der aarde. Ada seorang pendeta namanya Jonathan Patiasina. Er is een voorganger, de heer Jonathan Patiasina. Ya begitu maksudnya. Zo heet hij dus. Dia suatu kali khotbah saudara tentang gereja. Hij predikte een keer over de kerk. Gereja itu lucu sekarang ini. De kerk van tegenwoordig is eigenlijk best wel grappig. Ya kalau kita ini terang dunia, Als wij het licht der aarde zijn, dia gambarkan kita seperti senter. dan zijn we als een zaklamp. Ya. Nah, senter sekarang senang ketemu senter. En tegenwoordig is het zo dat die zaklamp graag een andere zaklamp wil ontmoeten. Sudah begitu kumpul di tempat yang terang lagi. En dan komen ze bij elkaar op een plaats waar dan volop verlicht is. Apa gunanya kumpul senter di tempat yang terang? Wat heeft het zin om allemaal zaklampjes te verzamelen op een verlichte plaats? Akhirnya orang Kristen suka senter-senteran saja. En uiteindelijk vinden de christenen het leuk om met de zaklamp op elkaar te schijnen. Maka itu di gereja banyak orang bisa cari salah orang. Dus daarom is het zo dat in de kerk dat we elkaar eigenlijk mislopen. Karena senter jeraknya 3 di situ. Di pipimu. Dan schijnt het zo die zaklamp zo op je gezicht. Zo, je hebt 3 buisjes daar zitten. Apalagi yang namanya gereja Indonesia, mulutnya ini kurang ajar betul ini. En vooral in de Indonesische kerken, die mond is echt nou. Betul nggak saudara? Waarom niet? Nah karena senternya nggak berguna. Want het is geen lucht die zaklamp. Senter itu berguna di tempat yang gelap. Die zaklamp die gebruik je eigenlijk op een duistere plaats. Walaupun cuma 1, Ook al heb je er maar 1 baterai sudah mau habis. en is de batterij bijna leeg. Tapi kalau itu gelap, Maar als het duister is of donker, berguna nggak senter yang mau mati? heeft het dan nut of niet zo'n zaklamp? Nah seharusnya kita mikir City di Rotterdam ini mau diapakan? Nou eigenlijk moeten we erover nadenken van wat zullen wij eigenlijk doen met Rotterdam? Di mana ada gereja, Daar waar een kerk is, di situ harus ada breakthrough. daar moet er doorbraak zijn. Yaitu penjara-penjara dosa didobrak. Want het is eigenlijk dus de gevangenissen van zonden, die moeten eigenlijk doorbroken worden. Orang-orang yang terikat narkoba, De mensen die eigenlijk zijn gebonden aan drugs, orang yang terikat pornografi, perzinahan, mensen die zijn gebonden aan pornografie, aan overspel, kemabukan, perjudian. aan dronkenschap, aan gokverslaving. Kita harus datang kepada mereka. Wij moeten eigenlijk hun tegemoet komen. Bukan untuk membawa mereka ke gereja kita. Niet om hen naar de kerk te brengen. Orang Belanda sudah nggak mau gereja. Die mensen denken we willen toch niet meer naar de kerk. Betul tidak? Waarom niet? Padahal ratusan tahun yang lalu gereja Belanda mengutus banyak misionarisnya ke negara-negara lain. Honderden jaren geleden toen stuurde Nederland missionarissen van de kerk overal toe naar de wereld. Tapi waktunya gereja yang datang kepada mereka. Maar op het moment wanneer de kerk tot hen komt, Bukan mereka kita bawa ke gereja. brengen wij hun niet naar de kerk. Tidak akan mau. Nee, dat zullen ze niet willen. Jadi kalau Yesus berkata kita ini garam dan terangnya dunia. Dus wanneer Jezus zegt dat je het zout en het licht der aarde moet zijn, Mungkin kata dunia kita persempit. Perkecilin. misschien Kata dunia. als we de bewoording wereld, als we dat even verkleinen. Saya setuju kata city. Want laten we het maar gewoon hebben over een plaats, over een city. Kamulah garam dan terangnya kota ini. Jij bent het zout en het licht van deze stad. Kamulah garam dan terangnya komunitas ini, gemeente ini. Je bent het zout en het licht van deze gemeente. Katakan amin. Zeg daarop amen. Maka kalau firman ini masuk di benak kita, di pikiran kita, Dus wanneer dit woord in uw gedachten komt, maka mikir hari Minggu itu cuma sedikit.
Dan als je erover nadenkt, dan is dan zo'n zondag eigenlijk maar heel kort.